Ik hoor u weinig praten over bijvoorbeeld herstel van de schade die is aangericht. In die context, ten eerste, is dit een reactie van Aruba? Of is dit een reactie alleen van het kabinet? Of is dit gedragen ook door het parlement, door andere organisaties? Ik bedoel uw toespraak van vanmorgen. Dank voor de vraag. De toespraak van vanochtend was een eerste reactie op de toespraak van de premier. Namens de regering van Aruba hebben we aangegeven dat wij een welgemeend excuus welkom heten. En we zijn de Nederlandse regering ook zeer erkentelijk voor het nemen van deze eerste stap. Ik heb ook aangegeven dat wij een beetje overrompeld waren door de datum. Wij hebben 1 juli van dit jaar een commissie samengesteld met als opdracht binnen een jaar, dus voor 1 juli 2023, samen met alle organisaties, inclusief het parlement en de instituties, te komen tot een concreet plan. En daar staan we nog steeds voor. Vanochtend, ik vond het een hele betekenisvol moment, een mooi moment moet ik zeggen. De reacties van de mensen die aanwezig waren ook zeer positief. En dat geeft mij ook meer moed en meer optimisme dat het ook zal lukken. Jouw vraag over herstel en dan geldelijk herstel, daar zijn we niet eens aan toegekomen nog in Aruba. In Aruba willen wij vooral de regie hebben in wat er gaat gebeuren. En vooralsnog denken we aan 3 niveaus. Het eerste is symboliek. Welk symboliek vinden wij in Aruba, en die vraag ga ik niet beantwoorden, gaat de commissie samen met iedereen beantwoorden. Welk symboliek zou moeten passen bij zo'n excuus? Vanochtend hebben we al het goede nieuws gekregen van de Nederlandse regering via de staatssecretaris, dat Nederland bereid is om mee te werken aan een soort gedenkteken van Virginia, die dan hier in Aruba bekend staat als een slavin, een hele moedige en bijna, je zou kunnen zeggen, een held. Dus misschien is dat een antwoord op de vraag. Ik weet het niet. Het tweede niveau willen wij zien in educatie en bewustwording. Want we moeten eerst aan de bevolking, aan iedereen binnen de bevolking, proberen kenbaar te maken wat ons slavernijverleden precies is, om dan de excuses dan beter te kunnen begrijpen. In dat kader speelt ook de digitalisering van het archief, of het archief in het algemeen, maar zeker digitalisering ook een rol. En ook daar hebben we vanochtend het goede nieuws gekregen dat Nederland bereid is om mee te werken aan de verdere financiering van de verdere digitalisering van het archief. Nederland heeft ook aangegeven het boek van Luc Alofs in de herdruk te willen zetten, zodat dat kan worden verspreid onder de jeugd. Dat behoort dan, is dat alles wat we willen onder niveau 2, bijvoorbeeld de bewustwording en educatie? Dat weet ik niet, maar het zijn wel hele belangrijke en positieve gebaren. En als derde niveau willen wij even stilstaan op het inhalen van de achterstand die zou kunnen zijn veroorzaakt door slavernijverleden. Een journalist vroeg me eerder vorige week van, hoe groot is die schade? Ik weet dat ook niet, omdat we nu dat onderzoek moeten gaan doen. In hoeverre kunnen we zeggen dat bepaalde personen, groepen van personen, buurten, processen achtergesteld zijn vanwege het slavernijverleden. En daar moet een goed onderzoek naar komen. En de vraag is dan, als je dat eenmaal hebt vastgesteld, hoe zou je dat kunnen inhalen en hoe wil je dat gaan inhalen? Dus voor Aruba nogmaals, wij lopen ons pad door, die de minister van Cultuur heeft ingezet, 1 juli dit jaar tot 1 juli volgend jaar. Voor 1 juli moet wel een concreet plan zijn. En dan zou ik iets meer concreets kunnen zeggen. Ja, want als je op de andere eilanden kijkt, wordt er echt gesproken over armoedebestrijding, al die sociale achterstanden, et cetera. Maar zover zijn we hier nog niet officieel om ergens iets neer te leggen. U verwijst namelijk ook naar CARICOM, waarin u zegt van er is een actieplan. Volgend jaar hebben we een voorzitter die bij CARICOM die miljarden al gaat eisen, in ieder geval in dit geval bij de Britten. Maar hier op Aruba zijn we nog niet zover. Nee, ik heb ook gezien dat in Barbados bijvoorbeeld men ook bepaalde families achterna wil gaan. Nee, kijk, ik heb dat ook gezegd vanochtend. We hoeven niet heel veel te zoeken naar aanbevelingen, want er zijn een heleboel aanbevelingen al gedaan. Die aanbevelingen zijn niet 1 op 1 van toepassing, allemaal van toepassing op Aruba. Dat heb ik ook gezegd.
Dus het is een kwestie van met z'n gewoon samenkomen en dan met meer gelederen binnen onze maatschappij om te bepalen welke richting wil Aruba naartoe. Het inhalen van de achterstanden, daar kan ook toe behoren armoedebestrijding. Maar op dit moment kan ik dat niet met zekerheid zeggen. En ik kan zeker geen prijskaartje aan vastknopen. Voor ons, zeker vandaag, is het gewoon betekenisvol dat deze stap is genomen door de Nederlandse regering. En van nu af aan gaan we dus werken aan heling, herstel en verzoening. De